U gaat eerst naar Nieuwsbrief. Daarna bewerkt u of maakt u uw nieuwsbrief aan. U maakt ruimte vrij voor uw producten. U maakt dan handig gebruik van de Magento snippets. Als u een product wil laten zien uit Magento, vult u het ID in van het product. Het ID haalt u makkelijk uit uw Magento admin. U gaat naar Catalog en dan Manage Products. Daar ziet u in het linkerrijtje het ID van het product. U kunt ook meerdere producten laten zien. Helaas kan dit niet met ID achter elkaar. Hier moet u losse tekst voor gaan gebruiken, met uiteraard verschillende ID's.